Qua begrutting is ONS op voorhand geen partij voor Spakenburg. De Blauwen zat de bijnaam van Spakenburg is joegen tonnen onspielers uit om boppen in de topklasse mee te draaien. Maar daar is om het begin niet van te merken. Sterker nog, ONS wordt het eerst gevaarlijk via Jurjen Bos. En het is 1-0 na 4 minuten spelen. Een knappe actie van de spits van ONS. Het schot is net hut, maar keeper Barry Dieterwig krijgt de hand er net goed achter. En na 4 minuten staat het 1-0 voor ONS. En Spakenburg gaat dan voortendadelijk op jacht naar de liekmakker. En krijgt een hoekskop. Die komt scherp voor de goal en wordt dan inkopt door Edwin Dekkers, de verdediger die het maar naar voren kwam is. Vrijtrap wordt rap naam naar Amart Giu. Bal dan naar Pinarci aan de boetekant. Op de randen van het strafschopgebied zit nog Amart Giu en die helpt uit. Maar een prima redding van Ivan Landlust. Zat trunt Spakenburg aan. Dekkers. Vindt buitenhuis in het strafschopgebied. Bal komt uit bij Maurice van der Wild, maar het schot. Maar gaat rjocht op Ivan Landlust aan. Kees Tol. Oudspits van Cambuur. Komt maar de facet, we eruit halen, terug Chris de Wacht. En als het dan rap gaat, kan ONS oernemen, maar Martijn Rozenburg. Die vindt in de Egypte, Jurjen Bos, al eerst dat is de bedoeling. En dan de verkeerde vromspeelbal van Nick Ripson. Kans van Jurjen Bos, maar Barry Dieterwig, hij is correct op het tijd om de spits van ONS van scoren na te houden. Het bloedt 0-1. Knappe actie van Dekkers om Rozenburg heen. Vindt Nick Tol. En dan komt de bal uit bij Roy de Ruiter, de invaller. Maar weer een knappe redding van Ivan Landlust. Goeie kans voor de Ruiter. Knappe actie van González om Rico Wolven heen. En dan heb ik de goede opening. Aan de linkerkant van het veld, daar zit Rozenburg. Mooie beweging. De paas dan op header. Ek een mooie beweging. En dan 1-9 met Dieterwig. Want de keeper krijgt er uiteindelijk nog een voetje tussen. De kans voor ONS om op 0-2 te komen. Amart Giel. Onvallende brutsen van Spakenburg en ONS kan verder, maar Rozenburg op Van der Heijden. In één keer de jip in. Daar zit Tjisse Kerkstra in de ploegkamp van Jurjen Bos. Kerkstra sterk, neemt hem mooi. En dan Dieterwig nog, maar die zit weer in het paad. En zal lid ONS naai om er 0-2 van te maken. Michael Lanting namens Spakenburg. Zie ik het onval nog maar een keer. Bal naar Roy de Ruiter. Voor de goal zit Kees Tol, de topscutter van Vlinier van de topklasse. Die krijgt de bal ek, maar krijgt de holle net goed in de bal. Van der Heijden. Paas richting Kamstra en Rozenburg, maar Pinarci zit ertussen en maakt er een hoekskop van. Nog 4 minuten en ONS nog altijd op een 1-0 vastsprong. Hoekskop van Rozenburg. Kerkstra verlengt, er zit Van der Heijden maar de 2-0. En dan is het oer uit en dien. ONS Snits pakt zijn tweede oerwinning in de topklasse. Vlienenwieke scoorde Van der Heijden ekkeltje in IJsselmeervogels. En hij docht het nou weer op een wichtig moment, 4 minuten van tijd. Controleert de bal en zit hem hut achter Dieterwig. ONS Snits wint met 2-0 van Spakenburg. Mooi begin hè, van de topklasse. Ja, absoluut. We hebben aan het begin van het seizoen gezegd van nou, we stappen er maar zonder verwachtingen in en we willen graag handhaven. En nou ja, het is wel mooi dat binnen 3 wedstrijden 6 punten heeft. En ja, we hebben een heel zwiere lotingssite iedereen. Maar ja, de Sjestek Spakenburg die had 0 uit rijden, dus ja, wat is een zwier begin. Je ziet het goed en ja, ze doen 200% hun best. Nou, en als je dat door, als je 200% je best door en je doet machinaal en met de bank en met de supporters en met alles steeds maar. Ja, dan is het moeilijk van je te winnen. En dat heb ik altijd zo. En dan als je er bovenop zit, dan is het moeilijk van je te winnen.